daar bevriend, hoe mooi het daar is en wat daar allemaal aan bijzonderheden zijn. Dus Beltrum en de camperplaats Erveroos, wij komen eraan. Tot straks. We naderen nu de poort van de camperplaats. Eenmaal aangekomen zien we hier direct het informatiebord met daar een plastic bus of een bak met envelopjes erin voor de 15 euro kosten per nacht. Dat is wel inclusief de elektra en inclusief de voorzieningen als het toilet en het water. Campers staan allemaal richting het weiland vanwege het uitzicht. Kijk, en dit is het uitzicht vanuit onze camper. Dat is wel gewoon geweldig om te zien. Hey, een fazant! Een fazant? Ja, ik zie de fazant. Het uitzicht van de andere kant is dit. Dus dan moet je er helemaal omheen fietsen of omheen lopen, maar dan zie je dit. Ook beschikt deze camperplaats over een eenvoudig, mooi, maar schoon toiletgebouw. Ook is hier een plaats ingericht om vuil water te lozen en schoon water in te nemen. De cassette van uw toilet kan hier ook geleegd worden. Goedemorgen. Het is nu Hemelvaartdag. We gaan hier in Beltrum een mooie route fietsen. We willen jullie een mooi stuk van de omgeving laten zien. En het kan door de kerkenpadenroute, wat een onderdeel is of aangekoppeld is aan de fietsknopenroute. Maar ik zal jullie in ieder geval een heel stuk van deze route door middel van dit filmpje laten zien. En tijdens het fietsen op deze route kom je een mooi kapelletje tegen. Tenminste, ik noem het maar een kapelletje, of het inderdaad een kapelletje is, weet ik niet. Maar ik denk dat het wel de beste benaming hiervoor is. Branden in ieder geval kaarsjes en een Mariabeeld staat er. Wees nu eerlijk, dit is toch een hele mooie omgeving om te fietsen. Zo zie je de fietspaden niet overal, maar hier op de kerkenpaden van Beltrum wel. Ik zeg niet waar ik ben, maar ik laat wel even zien hoe een mogelijke cache verstopt kan zitten. Dit was zo'n plekje, achter een boom, in een houdertje of een klemmetje. En daar zit er zo'n buisje. En in dat buisje zit dus het logboekje. Dat is echt mooi om te zien. Locatie hou ik dus geheim, zoek hem zelf maar even lekker op. De mooiste cache tot nu toe vinden we hier op deze plek. Dit is gewoon echt geweldig. Hier zijn hele creatieve mensen op een hele leuke manier bezig geweest. Een hobby van een ander heel interessant te maken. Dankjewel daarvoor. En dat geocaches van allerlei soorten verstopplaatsen kunnen zijn en middelen en mogelijkheden. Dat zie je hier. Dit is een prachtige papegaai uit een kunstwerk. Ik haal het logboekje weer even uit het buisje. We gaan hem invullen. En wederom vinden wij een hele bijzondere cache. Ik ga even wat inzoomen, dat je het beter kunt zien. Mooie klompjes met daaronder het logboekje. Ook deze haal ik er even uit. Hou mijn hand voor de camera. Ik haal hem er even uit. Kijk eens. Schattig. Dat is echt leuk. Nou, we gaan hem invullen en we zetten hem weer netjes terug. Om de serie van vandaag van mooie geocaches helemaal rond en compleet te maken, hebben we hier nog een mooie cactus gevonden. Heel vindingrijk allemaal. Goedemorgen. Het is vrijdag 14 mei 2021. Dag na Hemelvaart. Vandaag willen we eigenlijk een paar hele bijzondere plekken en gebeurtenissen aan u laten zien in en rondom Beltrum. Dus blijf kijken. En dat Beltrum bijzondere gebouwen en dingen heeft, dat is er dit een van. Hood & Shoes. Oftewel, we zijn bij Nijhuis. Dat is de grootste klompenfabriek van Europa. Dat is toch wel een aanwinst. In ieder geval iets waarvan ik vind dat Beltrum trots op mag zijn. Onlangs waren ze nog in het nieuws dat ze op voorraad hadden ruim 4 miljoen klompjes en tulpen. Dit heeft te maken met het feit
dat door corona toerisme op zijn gat ligt. Zij de souvenirs niet meer kunnen slijten. Of althans, de toeristen, die kopen het niet en hierdoor kunnen zij het niet meer slijten. Betere tijden komen, ben ik van overtuigd. Oh ja, dat was ik bijna vergeten. Hier binnen hebben ze ook nog een winkeltje voor souvenirs. We hebben voor onze drie grootste fans, Brent, Thijs en Lois, nog een klein procentje gekocht. Dus jullie zien dat binnenkort. Beltrum ook nog bekend om staat, is om de survival run. De survival run die elk jaar in januari gehouden wordt. En dan kijk hier, prachtig mooie trainingslocatie. Zo zie je dat helemaal nergens. Kijk, dit is een kunstwerk. Het zit hier op de achtergrond. Ik ga hem dadelijk wat van dichterbij laten zien. Maar dit is toch wel heel bijzonder. Dit kunstwerk is eigenlijk in het leven geroepen door de bevolking uit de buurt hier van Voor Beltrum. Er is een kunstcomité opgericht en die kunstcomité die sprak namens de hele buurt. 8 buurtschappen of zo, dacht ik. De wens was om een eigen kunstwerk te hebben van spullen, rommel of oud ijzer van de bewoners zelf. Dus hebben ze een kunstenaar in de arm genomen en die heeft gemaakt het beeld of het kunstwerk verleden, heden en de toekomst. En de toekomst, dat is wat heel bijzonder, want dat is eigenlijk nooit af. En dat symboliseert dit ook. Er staan poppetjes, die staan nog te bouwen aan onze toekomst. En de toekomst van dit kunstwerk. Of het werkelijk ook ooit groter wordt, dit beeld, of dit kunstwerk, dat vraag ik me af. Bijzonder is het wel. Een hele mooie bezienswaardigheid in de omgeving van Beltrum. En om het beeld van dit mooie kunstwerk helemaal compleet te maken, wil ik hem nog even van deze kant laten zien. Goedemorgen, het is zondag 16 mei, de zondag na Hemelvaart. Wij zijn een weekend op Ervenroos in Beltrum geweest. Het was een prima, prachtig mooi weekend. Mooie omgeving, mooi dorp, leuke, mooie, prachtige camperplaats. Maar wij gaan dadelijk het water nog even lozen, toilet legen. En dan gaan we zo naar huis. Vonden jullie het filmpje leuk? Doe dan even een duimpje. Dat vinden wij leuk namelijk. Wil je niks meer missen van onze video's? Neem dan een abonnementje. Dat kan op de rode knop te drukken van abonneren. Dat is helemaal gratis. En doe dan gelijk het belletje ernaast even aanzetten. En dan mis je namelijk nooit meer iets van onze video's. Tot de volgende keer. Wie trapt hem aan? Wie gaat naar huis?